De politieke situatie in de gemeente van Noord-Eerst-Friesland wordt heel iets curieuzer als het gaat om de komst van een ACC van 250 bewoners. De bestuurende partijen, dat binnen de FNP, Sociaal in Noord-Eerst-Friesland en gemeentebelangen binnen het onderling totaal het eens over de komst van het ACC. De grootste partij, dat is de FNP, maar 8 zitten wil geen ACC. De tweede partij, dat is Sociaal in Noord-Eerst-Friesland, wil je zo een ACC. En ook in het college, dat vormen wordt toch die partijen, staan de nozen net dezelfde kant uit. De burgemeester verdedigt de komst van een ACC en vindt de Watertorenbuurt het beste plek. Maar de wethouder van Sociaal in Noord-Friesland vindt een andere locatie beter. Toen was duidelijk dat de meerderheid van de gemeente over 2 weken nog geen besluit nemen wil over de locatie. Dus discussie over een ACC wordt het nou al een jaar en is dus echt nog lang net voorbij. Verslagjouwer Ben de Jager volgt het dossier als de stad en praat dus bij. En goeie met je Ben. Goeie met je, ja. Ja, er binnen in deze zaak al heel wat stappen zetten. Ik kan me goed indenken dat een soort mensen het haast net meer voor kennen. Want jij er weer echt een draagvlak onderzoek. En door die blikken, ja, dat zo'n 60% van de respondenten helemaal geen ACC in Dokkum wil. En hoe is het alweer begonnen? Ja, in juni vorig jaar waard, dus het is bijna een jaar, maar in juni vorig jaar waard het college van Noord-Friesland terug het COA vregen van, ja, kunnen je 250 mensen een plakje aan in een AZC in je gemeente. De coalitiepartijen die kwamen doen uiteindelijk mij een draagvlakonderzoek. En dat draagvlakonderzoek dat is uitgevoerd onder alle inwoners van Noord-Friesland die het op dat moment 18 jaar en ouder winnen. Nou, de zeiden ze krijgt al 60% van de respondenten, dus de mensen die haar een mening joen hebben, die wie chin. Uiteindelijk had een meerderheid van de RIE dagsweb besluiten om wol terug te zetten met het locatieonderzoek. En ja, inclusief coalitiepartij Zin. En dat is interessant, omdat die echt mijn initiator wie, moet ik zeggen, van dat hele draagvlakonderzoek. Ja, heel apart. Er zijn 22 locaties in beeld, maar het college kwam met een shortlist van 3. Hoe je dat zou komen. Want ja, ik begreep dat toen kwam er ook nog een vierde optie voorbij. Ja, klopt het. Ja. We laten eerst even naar die 22 locaties gingen. Dat waren locaties in de gemeente die de gemeente zelf uitzocht had dat ze van de gemeente winnen of dat ze het oerkeepje koen van een ondernemer of van de groeneigenaar, zeg maar. En daar is het uiteindelijk een shortlist van zo'n uit ontstaan. Die zo'n ben iets ingrevener onderzocht. En daar ben 3 plakken oerbleun. En dat zijn 3 plakken die de gemeente ook als groenpositie hier, zeg maar. Dus daar ben ze uiteindelijk op kwam. En al die steken groen, zeg maar, die binnen op criteria van het Sweco-rapport. En Sweco is dan een onafhankelijk onderzoeksbureau. Die 3 locaties binnen naast dat Sweco-rapport houden. En ja, die kwamen als beste uit de bus. Zou ik het beste zeggen. En dat gaat om het Kalkusplein, de Watertorenbuurt en de Trijtermensuur. Ja, uit die 3 is Watertorenbuurt is het beste plek. Zou het beste plek zijn op grond van argumenten. Wat voor argumenten binnen dat? Ja, dat is dus de vakaarslocatie van het college. Dus hij dat krijg ik al. Binnen het college is er ook nog wel wat discussie over, kun je wel zeggen. Wethouder Pieter Braaksma, die wie zelfs niet eens bij de stemming over de vakaarslocatie. Dus het college wie niet eens compleet. Jouke Douwe de Vries, wethouder van Zin, zeiden ze straks ook, die een orenmening, die is van de Trijterpen Zuid. En dat kun je dan ondertekenen in letter 10 zijn collegevergadering. En dat had hij Aaron de Tongens die ook talieachter van waarom had hij dat chin is. En dat zit hem vooral in het de sociale impact, zeg maar. En dat meesken, als zij eer in de Trijterpen Zuid wijnen gaan zullen, dat zij kiezen kunnen, omdat er nog geen wentenbouw is, of zij bij een AZC wijnen willen of net. En de meesken in de Wettertoerbuurt, die hebben eigenlijk geen keus, want het komt bij haar een verhoes, zeg maar. Dus dat is die afwaging, die vond hij tegenwichtig. En daarom had hij eigenlijk voor de Trijterpen gestemd. Wie de rest van het college wel voor de Wettertorenbuurt. Ja, en hoe zit het nou met die vierde locatie, Ben? Ja, die vierde locatie, dat is ook wel weer iets. Het gaat hem vooral binnen de gemeente hier erom dat onder de technische vragen stie, of de beantwoording van de technische vragen, die worden normaal terug de partijen is maar instellen. En dan staan de reacties onder elkaar per partij. Maar je die hier eens een partij, Zwanenburg projecten /Kooistra, die even een taljachting joegen op een bijlage die toevoegt wie van een situatieskets onder de noordwestelijke of noordoostelijke kant van Betterwood. Dat stukje groen. Dat zie je het ook in de graslijst van Sweco, zeg maar, in die 22 opties. Maar daar wie er al afvallen. Dus ja, het wie al je betierzing. Want ja, als ze dat gewoon los in een document zetten hier van een taljachting op dat stik, dan wie er net zo verloren haarwest. Maar nou dacht iedereen,
hebben we nog een extra gemeenterietspartij in eerst binnen onze gemeente, zeg maar. Dat wie echt heel nieuw. Ja, nee, de collegepartijen binnen onderling dus net. Eerst, hoe binnen geen afspraak maken hoe verder hoe dit besluit? Hoe de AZC? Ja, er binnen tot zo 4 afspraken maken dat het naar aard en schaal opvangen van vluchtelingen in de gemeente. Dat zit ook echt in het coalitieakkoord. Maar op hokkerwijze, dat zit er net in. Is het zoekt de uitkomsten van het draagvlakonderzoek binnen de coalitiepartijen zeg maar een vrije kwestie worden. Dus elke partij mag er zien of haar mening gewoon als partij oer hebben. Laat ik het zo zeggen. Voorlopig dus geen besluit over wat het komt. Dan wordt het na december denk ik. En het soort ik nou weten dat misschien na december besluiten werd dat het Linda statushouders meer opvangen worden in de gemeente. Dat als het onder de FNP leidt, dan zou dat wel een optie wijzen. Maar een meerderheid in de RIE, zeg maar, die zei nou nog steeds wel van wij zijn voor een AZC in de gemeente, of ja, in Dokkum eigenlijk. Maar ja, die locatie, daar moet eerst meer onderbouwing komen op het financiële met, op de impact op de sociale omjouwing. Dat soort dingen, ja, dat maakt het college nou eigenlijk uitzieking in. Is ook al bekend wat het COA nou hiervan vindt? Had ik misschien al een reactie of? Nee, het COA had ik al wel achterom bellen, maar die hebben er verder nog net op reageerd. En meestal ben die ik net zo van het reageren. Maar wat ik als tip misschien nog wel mij aan ken onder de gemeente van om het financieel een beetje inzichtelijk te krijgen. Juist bij het COA wat het kost om een AZC van 250 mensen, wat dat gemiddeld kosten had in de Aronnieren. Juist bij het COA, zodat je al een beetje financiële onderbouwing hebt, zeg maar. Want de gemeente die mist dat nou gewoon echt. Er zit helemaal geen euro verwerken in het hele rietsvaststel. Nee, maar het bloot dus dat het in Dokkum komen, maar net verspreid door het warpen dat er lidse locaties komen. Dat wil dan gemeentebelangen Noord-Friesland weer heel graag. Dat het verspreid wordt over de gemeenten. Maar daar is neffens Jannie van Middelen van die partij. Is daar nog meer onderzoek naar die. En is dat zelfs haast van tafel veeg. Dus ja, het blijft gewoon een groot verhaal. Ja, wat nog lang natuurlijk al is. Ja, de landelijke discussie heb volop in Noord-Friesland over de opvang van asielzoekers in Dokkum. Daar hebben we nog niet eens over de spreidingswet gewoon. Nee, dank u wel Ben de Jager. Gradien.